Vrije dichtheid, vrije structuur. Zet geen conditie. In MFC de Inzet in Holwert wordt de 60ste editie van de Friesland Show houden. Gewoon wij worden in jonke knien en cavia's ek verskate vogels tentoonsteld. Maar vanwege de vogelgriep mochten die deze keer net komen. De sfeer is anders. Het is stil. Wij noemen dit een stille show. Omdat er geen hanengeluid of kippengeluid of duiven die koeren, dat missen we. Maar mij en lietse 200 knien wie er genoeg werk voor de karmasters. Het personeel heb ik aan het werk, zeg ik dan wel. Dat zijn de keurmeesters en dat zijn dragers en schrijvers. Die doen heel goed werk en die maken het mogelijk dat wij dit kunnen houden. En dan hopen we dat het publiek komt die dat bekijken, de resultaten bekijken. Binnen speciale raskenmerken werden we dan aandacht aan besteden. Draai een hele kilo. Dan zullen we bij wijze van spreken van als dit zit met helemaal wel goed trok giet. Als je nou juist hier, deze is trouwens vrij druk, dat is ook weer een verschil. Die poorten die binnen dus net mooi inkleurig, maar die zijn een beetje boont. Nou, daar krijg je weer een mensje voor en andere dingen, daar krijg je weer een plusje voor. Zo. Elke knie krijgt een rapport dat de fokkers weer mij uit de voeten kennen. De eerste die hangen inmiddels aan de kooien, die gekeurd zijn, daar staan de resultaten. En ze gaan voor de U. Dat is het uitmuntend, maar dan moet je 98 punten scoren of zoiets. Ja, een U, dat is het mooiste, dat is het hoogste wat je kunt halen. Maar een heleboel zijn tevreden met een F, fraai.